De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilig evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Lof zij u, Christus. In die tijd hield Jezus de menigte deze gelijkenis voor. Het rijk der hemelen gelijkt op een man die op zijn akker goed zaad had gezaaid. Maar terwijl de mensen sliepen, kwam zijn vijand, zaaide onkruid tussen de tarwe en ging heen. Toen de halmen opgeschoten waren en vrucht hadden gezet, was ook het onkruid te zien. Nu gingen de knechten naar hun meester en ze zeiden hem: Heer, gij hebt toch goed zaad op uw akker gezaaid, hoe komt het dan dat er onkruid op staat? Hij antwoordde hun: dat is het werk van een vijand. De knechten zeiden tot hem: wilt ge dan dat wij het bijeengaren? Maar hij zei: nee, ik ben bang dat ge, wanneer ge het onkruid bijeengaart, de tarwe mee uittrekt. Laat beide samen opgroeien tot de oogst. En met de oogsttijd zal ik de maaiers zeggen: haalt eerst het onkruid bijeen en bindt het in bussels om te verbranden, maar slaat de tarwe op in mijn schuur. Een andere gelijkenis hield Jezus hun voor. Het rijk der hemelen gelijkt op een mosterdzaadje dat iemand op zijn akker zaaide. Dat is wel het allerkleinste zaadje. Maar wanneer het is opgeschoten, is het groter dan de andere tuingewassen. Het wordt een boom, zodat de vogels in zijn takken komen nestelen. Nog een andere gelijkenis hield Jezus hun voor. Het rijk der hemelen gelijkt op gist, die een vrouw in 3 maten bloem verwerkte, totdat deze in hun geheel gegist waren. Dit alles sprak Jezus tot het volk in gelijkenissen en zonder gelijkenissen leerde hij hun niets, opdat in vervulling zou gaan het door de profeten gesproken woord: ik zal mijn mond openen in gelijkenissen, ik zal openbaren wat verborgen is geweest vanaf de grondvesting der wereld. Toen liet hij de menigte gaan en keerde naar huis terug. Zijn leerlingen kwamen nu naar hem toe en zeiden: leg ons de gelijkenis uit van dat onkruid op de akker. Hij gaf hun ten antwoord: die het goede zaad zaait, is de mensenzoon. De akker is de wereld. Het goede zaad, dat zijn de kinderen van het rijk. Het onkruid, de kinderen van het kwaad. En de vijand die het zaaide, is de duivel. De oogst is het einde van de wereld en de maaiers zijn de engelen. Zoals nu het onkruid wordt bijeengebracht en in het vuur verbrand, zo zal het ook gaan op het einde van de wereld. De mensenzoon zal zijn engelen uitzenden en zij zullen uit zijn rijk bijeenbrengen allen die tot zonde verleiden en ongerechtigheid bedrijven, om hen in de vuuroven te werpen, waar geween zal zijn en tandengeknars. Dan zullen de rechtvaardigen in het koninkrijk van hun Vader schitteren als de zon. Wie oren heeft, hij luisteren. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Het beeld dat Jezus vandaag gebruikt is duidelijk. Akker, graan, tarwe, onkruid op die akker tussen die tarwe. Dat is allemaal herkenbaar, maar wat wil hij ons er nou precies mee zeggen? Op de eerste plaats moeten we opmerken dat het hier gaat om een gelijkenis, een parabel. Een beeld uit het alledaagse leven dat Jezus graag gebruikt om te vertellen over het rijk van zijn Vader in de hemel. En die parabels zijn altijd zo beeldrijk dat er altijd voor iedereen wel een boodschap in zit. De een zal zich aangesproken voelen door de gist of het mosterdzaadje dat, hoe klein ook, groot en goed werk kan doen. De ander vraagt zich af wie die merkwaardige vijand wel is die roet in het eten gooit en het leven van mensen op zijn kop zet. En ook de ene keer raakt ons zelf dit meer in het evangelie en de andere keer weer precies het andere. Dat mag en dat kan ook, want wij zijn altijd mensen onderweg in beweging en onderhevig aan veranderingen in ons eigen leven en in de wereld om ons heen. Maar als een rode draad loopt er vandaag dat beeld van die tarwe en dat onkruid doorheen. Daar kun je 1001 invullingen aan geven.
Het ene versus het andere, zwart tegenover wit, goed tegenover slecht, heiligen en zondaars, volmaakten en mislukkelingen, kerkgangers tegenover niet-kerkgangers, goed katholieken tegenover randkerkelijken en ga zo maar door. Wij mensen, wij zijn gauw geneigd onderscheid te maken en vlug en dus al gauw lichtvaardig te oordelen. Dit is goed en dat zou eigenlijk niet moeten mogen. En dat wordt dan al als vanzelf, die mens is oké, maar die... En daarvan zegt Jezus vandaag tussen de regels door, mens, pas op. Want wat is tarwe en wat is onkruid? Wat eruit ziet als edelmoedigheid kan best in hoogmoed wortelen. Wat verdraagzaamheid heet, zal ook wel eens pure luiheid of onverschilligheid kunnen zijn. Niet zelden noemen we liefde wat eigenlijk bezitsdrang is of egoïsme. En een ogenschijnlijk keiharde botterik of bullebak kan zeer wel ook een edelmoedig mens zijn. Wat Jezus ons eigenlijk zegt is, pas op. Want in dit leven, in deze wereld, is dat allemaal verstrikt met elkaar. Het groeit samen op. Je moet heel goed kijken wat mogelijk tarwe is en wat onkruid is. En er ook nog eens rekening mee houden dat de tarweoogst misschien uiteindelijk bitter tegenvalt, terwijl het zogenaamde onkruid prachtig bloeit of geneeskrachtig kruid blijkt te zijn. Wat is tarwe? Wat is onkruid? Wat is het kaf en wat is het koren? God is met ons begaan. De wereld gaat hem ter harte, maar hoe hij werkt, wij zouden eerst de akker bewerken en dan pas zaaien. Maar vorige week zondag hoorden we in het evangelie dat de zaaier heel kwistig en heel breed zaait. Een deel viel op de weg, een deel op de rots, een deel onder de distels, een ander gedeelte in goede aarde. God zaait niet naar menselijke maatstaven in rechte, afgebakende, uitgezette voren, maar altijd op het veld van ons leven, op het veld van de vrijheid. En God gunt het proces van het leven zijn tijd. En daarom laat hij de mens vrij. Dringt hij zich niet op, snoeit hij niet en wiedt hij ondertussen zeker geen onkruid. Eigen aan die vrijheid is het feit dat er dus tussen tarwe ook onkruid groeit, waar die tarwe dan maar mee moet zien te leven. Met in het achterhoofd wat we een paar weken geleden in het evangelie hebben gehoord, dat God nooit een mens uit zijn hand zal laten vallen, begrijpen we dat hij per se niet wil vandaag dat er met het onkruid dan ook maar iets van het zaad van de tarwe verloren zou gaan. Hoe God dat kan? Door zijn grote geduld. Ouderwets begrip geworden op vandaag. Onze maatschappij heeft geen geduld. Alles moet nu en onmiddellijk. Wat ik nu bestel, nu nog, moet ik morgen in huis kunnen hebben. Qua kennis en techniek zijn we tot van alles en nog wat in staat. Dus waarom zouden we nog ergens op wachten? Geduld. God is geduldig. Weet u waarom we ook graag dat afdoen, dat geduld, als iets ouderwets? Als je namelijk zegt dat God geduld met je heeft, dan zeg je daarmee impliciet ook dat ook jouw leven niet alleen gekenmerkt wordt door volle en rijke tarwe, maar ook her en der door het nodige onkruid. Als God geduld met ons heeft, wie zijn wij dan dat wij dat niet ter harte zouden nemen en op onze beurt geduld proberen op te brengen met en voor en in die wereld waarin we leven en die we samen vormen voor de mens naast ons, de mens om ons heen en niet in de laatste plaats ook met en voor onszelf. Geduld, goddelijk geduld, terwijl we ondertussen volop serieus werk maken van inkeer, ommekeer, bekering en verandering waar dat ook maar nodig is. Heer, gij en gij alleen kent ook het onkruid dat ik in mij meedraag. Maar spaar mij, Heer, omwille van de tarwe van mijn goede wil. Amen.